een eiland wen je is vanzelfs hartstikke mooi. Maar dat je dan als band opgroeit binnen, mat je op een gegeven moment het huis uit. Voor Sven Drost uit Holm is het Juwet Safir. Hij wilde gezondheidszorg in en mat daarvoor naar Ljouwert verhuisje. In een huis met nog meer eilanders. Maar je gaat dus van het eiland af eigenlijk, hè? Ja, eigenlijk wel. Besef je dat al? Of, Ja, wel steeds meer. En ik heb er ook wel steeds meer zin in. Ik had er eigenlijk eerst helemaal geen zin in. Maar nu het er bijna op aankomt, vind ik het toch wel leuk eigenlijk. Okay. Nieuwe uitdaging. Nou ja, eigenlijk vrij vroeg al. Eigenlijk voor zijn examenuitslag al. Ik heb een oproep op Facebook geplaatst van een kamer gezocht eigenlijk in Leeuwarden. Met ervan uitgaan dat hij gewoon zijn diploma ging halen. Nou ja, toen kregen wij vrij snel al een reactie. Dus dat was wel lekker dat er een kamer vrij was. Waarschijnlijk 2 plekjes. Dus ik kon er een vriend van hem kon ook terecht. Ja, er zitten nog 2 eilanders bij. Ja. Eentje zit er al een paar jaar en ik ga er nu met een vriend heen. En ja, het is een huis met alles erop en daaraan eigen slaapkamer. Er is een vaatwasser en een droger. Dus... Ja, het is een rijtjeshuis. Het is niet echt een flat. Wij hadden vroeger echt een flat, een kamer. Ja. Maar hij zit in een serieus huis. Hij is de eerste hè, die eruit gaat. Oh ja? Ik heb nog een dochter van 14. Oh ja. Dus die blijft gelukkig nog even. Maar hij de eerste die weggaat. Dus dan, ja. Ja. Dus het wordt wennen. Het 4e jaar op de BWS zei je van nou nee, ik vind het hier nog wel prima en ik hoef eigenlijk nog niet weg. En, maar halverwege 4e jaar, eind 4e jaar, toen was je er ook wel klaar mee hier. Toen kregen we er eigenlijk steeds meer zin in. Gelukkig. Het is voor je net natuurlijk het lastigste als er een weggaat. Ik ga toch altijd 4 weken ben ik weg. Ja. En zij zit dan thuis. En dan is het natuurlijk wel anders voor haar. Ja. Omdat er een weg is. Ja. Ik heb me omgeschoold tot verpleegkundige en dan werk ik als verpleegkundige in de offshore. Oh. En wij varen op een walk-to-work vessel van Wagenborg. Oh. En wij varen bij onbemande gasplatformen langs. En daar zetten we mensen op. Ja. Via een 3D gecompenseerd gangway systeem. Ja. En die doen hun onderhoud. Okay. En dan s'avonds komen ze weer terug aan boord. En dan de volgende dag weer naar hetzelfde platform of een ander platform. Ja, vertel net al even dat je zelf vroeger ook heel vroeg het huis uit moest. Hoe zat dat? Ja, natuurlijk, je was 16 jaar en ik vond het heel erg om naar de vaste wal te gaan. Ik had last van heimwee, gewoon naar het eiland, thuiswezen. Ja, kijk, normaal, tegenwoordig gaan ze steeds later uit huis. Zijn ze eigenlijk halverwege de 20, denk ik. En hier zijn ze 16 en moeten ze op zichzelf. Ze moeten hun eigen huishouden runnen, ze moeten eten koken, ze zijn op zichzelf aangewezen. En natuurlijk is de boot erin, kan je altijd even heen, dat is voor nood. Maar ze moeten zichzelf jong redden. Ja, hij hoort het wel hoor. Ja, hij hoort het wel. Hij doet net of je niks hoort, maar hij hoort alles. Nee, de wifi doet het niet. En de wifi doet het ook niet. Geen muziek. Hij komt af en toe even kijken als ik eten kook. Dus dat wordt pasta en bruine bolen. Ja, vissticks. Nou ja, dat kan hij heel goed. Maar gelukkig zit een ervaren meisje bij ze op een flat, die woont er al een aantal jaren. Dus die zei, ik ga het ze wel leren. Dus ze kwamen er wel uit. We zijn weer oerzet met de veertjenst en gaan mij een bus vol spul naar het nieuwe thuis van Sven in Ljouwert. Dit is zo hard. Oh ja. Dit is We moeten ook een licht hebben. Dan hangt geen lamp. Er zit wel een mooie rondtekening. Hier is zo mijn bed, denk ik. Ongeveer. Ja. Alles wordt uitladen, maar het bed is nog net helemaal compleet. Missen we wat? Ja, de tussenstuk.
Nou, nee, ik zit te denken, hoe moet ik dat in elkaar zetten? Want ik heb hem niet zo in elkaar gezet. En dan denk ik, nee, wacht even, er stond ook nog wat in de hoek. Oh nee, moet even terug. Sven zet zijn nieuwe race Formule I en bureaustoel even in elkaar. Ja, van opa en oma gekregen voor mijn verjaardag. Oh. Leuk cadeautje. Ja. Voor je examen? Ja, voor mijn examen. Nou, afjaar. Examen. Nee, je moet gewoon alles meenemen en niet iets vergeten. De rugleuning. 4. Zijn we nog. Mooi stoeltje, hè? Mooi stoeltje hoor. Ja, misschien kan je er zo wel. Sven zucht het wel zitten, zijn eigen territorium. Lekker ruik voor me al eens. Een beetje. Ja? Ja. Natuurlijk ga ik papa en mama ook wel mis hoor. En de honden. Ja? Ja. Maar dit is ook hartstikke leuk. Tenminste, je moet het ook sowieso zelf leuk maken. Ik bedoel, als je er zelf hier ook met een zagrijnige kop zit, dan hoofd, dan ja. Nou, mijn tv, waar moet die eigenlijk staan? Of moet die aan de muur hangen? Dat kan. Ik denk dat we een muurbeugel moeten doen. Ja, dat kan best. Nieuw bureau, nieuwe stoel. Ja, een nieuw bed. Hij heeft het hier luxe dan thuis hoor. Ja, hè? Ja, deze kamer is al groter. En meneer heeft hier een tweepersoonsbed. Ja, inderdaad, ja. Nou, dat heeft hij met voorbedachte raden gedaan hoor, dat tweepersoonsbed. Ik zou het zeggen, heeft dat een bedoeling? Nou ja, er zitten met allemaal dames in de klas, hè, dus dat weet ik nooit. Nou, heel ook een paar jongens hoor. Maar niet veel. Hij heeft verzorging, toch? Ja. Ja, verpleging. Er zitten drie jongens bij me in de klas. Oh ja. MBO verpleegkunde in Sneek. Oké. Hoe kom je daar zo bij? Het was heel eerlijk gezegd het enige wat me echt interesseerde. En mijn vader deed het ook en sprak me altijd wel aan. Dus ik denk misschien toch maar met tv daar, anders wordt het hier wel heel erg druk. Ja. En dan Je gewoon kan ook een mooie poster van de vuurtoren ophangen. Nee. Nou, En dan een mooie Ameland poster. PlayStation onder het bed. Ja, dat denk ik dan, hè. Hang een Ameland poster op. Precies, ja. Hoe gaat het? Nou ja, naar omstandigheden goed. We hebben alleen een paar onderdelen voor het bed vergeten. Ja. Dus dat moeten we nog even ophalen of repareren. En dan is hij zover dat hij over kan. Daar is, ja. Nou, en dan nog één keer over en dan het spel met. Nog één keer over. Ja, nog laatste dingetjes even brengen en klaarmaken. En dan. Televisie en de PlayStation. En dan moet hij zich kunnen redden. We zijn 2 maanden verder. Hoe gaat het nou? Hoi. Hallo? Ja. School ging goed. Wel nieuw natuurlijk. Maar in het huisje gaat het best. Het is nou vreed en Sven had er weer een week op zitten op een festival. En hij zal Joert waarom naar het eiland. De stad was wel heel even wennen. Ik ben bijna een paar keer doodgereden omdat ik de verkeersregels niet echt wist, zeg maar. Die heb je op Ameland niet zo enorm veel. Nee. En ja, eten koken gaat ook zijn gangetje. Daar zat ik eigenlijk heel erg tegenop, maar ik heb tot nu toe bijna elke keer aardappels, vlees, groenten gemaakt. Dus Nou, dat is goed bezig. ja, dat gaat best. Ja. Ja. Ik bedoel, het is hier wel stil zonder 2 honden, een kat, een zusje en ouders. Dus ja, dat is wel wennen. Maar voor de rest gaat het prima. Ja, het is gelukkig maar 2 keer in de week. Dus ik hoef niet de hele tijd op en neer, want dat is gewoon niet te doen. Want je hoort wel van, die hebben dan 3 dagen in de week school en die gaat dan steeds op en neer. Maar als je elke dag ongeveer 5 uur moet reizen, daar word je echt bek af van. Ja, dat is, ja. Op vreed komt Sven altijd lotgenoten in. Liek als Gosse Visser. Ik doe de HAVO op het Leeuwarden Lyceum. Oh, als je naar de HAVO wil, moet je al naar de vaste wal dus. Ja, daarom. Ja. Ja, ik kon 3 jaar mooi op Ameland doen. 3 jaar HAVO en toen eindexamen VMBO. En toen mooi door aan de wal. Merk je nou ook een verschil? Want jouw klasgenoten die blijven tot hun 30ste bij hun ouders wonen. Merk je dat verschil ook of niet? Ja, klopt. Ja, ze hebben het allemaal heel erg makkelijk. Kunnen lekker 10 minuten van tevoren opstaan. Lekker nog geen wekker te zetten en zo. Ja, we hebben het gewoon heel zwaar. Ja. Ja. Ja, ik vind het ook wel wat hebben. Ik wist het heel lang al dat ik toch naar de wal zou moeten.
En vind het op zich wel leuk. Dat hoort een beetje bij het eilanden zijn. Ja, daarom iedereen heeft dat op het eiland. Dus het is een beetje standaard. Gos en Sven hebben even een rustig plakje opzocht. Een verdieping leger in het skip. Kinder-tv staat op, dus dat is ook gezellig. Ik heb hem al die jaren trouw weten te bewaren. Jullie zijn nog maar 16, toch? Ja, daarom. Sven had in die 2 maanden wel even een heimwee hoorn. 1 keer vorige week donderdag. En verder eigenlijk nog helemaal niet. Ik bedoel, als je gewoon bezig bent en gewoon met vrienden af en toe iets doet, dan heb je ook niet echt tijd om eraan te denken. Ik heb die vrijdag daarna heb ik een klein beetje gespijbeld van school. En toen ben ik gewoon donderdagavond naar huis gegaan. Vrijdag is toch een onzinnige dag en we hebben allemaal sociale dingen van jezelf leren kennen en allemaal anderen leren kennen. En daar was ik toen helemaal niet voor in de mood, zeg maar. Dus mooi naar huis. Daar waren we weer. Home sweet home. Ja, het klinkt raar, maar de geur ook. Als je uit Leeuwarden er komt en dan hier ruikt het gewoon een stuk frisser. Ja, ik merk het wel. Van mem Janet is het tot de week ook oors en zoors. Het is wennen. Ja? Ja, het is wennen. Het is... ja, het wordt beter. Het begint te wennen. Het is dan niet meer s'avonds dat ik denk, hé, ik hoor hem, hij komt thuis. En ik denk, nee, vrijdag pas weer. Dus dan... En het scheelt, hij heeft het naar de zin, dus dan is het ook wat makkelijker. Het wie de eerste week toch nog wel wat dreig op het eiland. Als ik hem dan wegbracht, was ik gewoon naar. Ja, nee, ik vond het helemaal niet leuk. En ik vind het nog niet leuk, maar wat ik zei, het went. Toch wel. Dat, ja, het is niet anders. Het hoort erbij. Wat gaan we eten? Had je weer honger? Ja, ik heb honger. Wat gaan we eten? Er staat een dikke pan boerenkool in de koelkast. Oh, lekker. Hoe is het? Lekker. Sjoch nee, wieken weer naar de oertocht, want dan ben we bij de Ierpendij van de KNRM. Opstapper die mee was, die stond met zijn mes klaar bij de tros om hem door te snijden. En alles stond onder water hier.